vies kutwijf! Zo. Ja. Keep going, huh? Oh, that's not good, man. What is this? No, stay behind of him. No, just stay behind of him, traffic lights will go right. It's not good, huh? What is doing this guy? Houd links aan. Oei. Waar gaan we heen? Daarom deze week extra goedkoop. Pitloze witte druiven. Halve kilo voor maar 1,69. Wow. Lidl, je verdient het. Of je nu zoekt van station tot sedan, van adaptive cruise control tot xenon verlichting, of... Wel bijzonder dat hij maar zo... Ja. Deze dagen als de vos. De Louis wordt gehaald en weer gelaten in zijn doos. Aan de cover capuchon op. Zit niet helemaal goed. Nee, je moet daar wezen. Wat zijn die? Ze is het zelf van gesproken.